Oh ja, ik moest migreren. Oh, ik moet gewoon die patie volgen. Is dat beest nou agressief of is dat horenbeest nou agressief? Welk beest is... Dat beest is nou agressief. Ik heb hem zo. Dit wordt hem. Nee, het helpt net. Wat is dit? Wat is dat voor beest, man? Oh, nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Wie vreemd? Vermaarder weg bij de vreemd, maar wie? Het lijkt fucking hier een meter. Oké, jongens. Welkom bij een nieuwe aflevering van Spoor. Ik weet dat mijn beest lelijk is, maar we gaan lekker beginnen. Dus, ik zeg succes. Hoi, dit is mijn beest. Hij is prachtig. Ik jou hem een 10 out of 10. Want zo mooi vind ik hem. En ik is zin als ik vrienden met die maat zie. Wil je vrienden maken? Yeah! We make some friends! Oké. Dit hij maar... Hallo vriend, je hebt een wezer aan je troep toegevoegd. Ja, zingen of dansen door het veld. Ja, leiden, zij zullen volgen. Jongens! Ik heb nou eindelijk... Kan ik... Volgt hij mij nou? Hij volgt me! Oh my god. Het ging de vorige keer zo slecht en nou gaat het zo goed. Was zo echt vrienden maar mee wezen? Was zo vrienden maar mee wezen? Ja? Was zo vrienden maar mee wezen? Nou, best wel vrienden met mij. Oké, was zo vrienden maar mee wezen? Mini noob. Mini noob. Oh, wat? Oké, jongens, we doen eens even naar je... Ken ik naar je voeten? Ik ken je naar je voeten, want dat is veel te duur. Ik wil deze voeten. En ik heb maar 25, wist? Ik vind het... Ik vind hem helemaal prima. Waar is mijn troepgenoot dan? Hallo troepgenoot, kom met mij mee. Oh, jij bent mijn troepgenoot. Oh. Oh, I get it. Je bent mijn troepgenoot. Jongens, we hopen nou dat het goed gaat. Jonkie. Go, jonkie. Yes! Dan moet ik nog een keer. Waarom gaat het net goed dan? Hallo? Waarom was ik nou... Dat is... Oh, dat is... Oké, hopelijk gaat het nou weer goed. Yes! Yeah! Yeah! Nog één! Nog één! Peace! Nee, dat laatste stukje! Het zullen mijn vrienden maar weer worden. Dat is wel vrienden met mij. Oké, die is Njontje, die is 15. Die is 15. Die is Njontje. Die is 15. Maar die... Oh, oh, oh! Yes! Doe het, please. Nee, nee, ren net voort. Dank je. Doe het. Nee! Yes! Wij hebben een... We hebben iemand bij ons. Yeah! Wij gaan binnen agressief. Seliki agressief. Ben je agressief? Een beetje heeg. Oh, wist wat ik ken dan? Ik ga terug naar mijn net. Oh, wacht. Ik ken nog maar Oh, ik heb deze beest een vrienden, maatje. Dit wordt. Ik ken eindelijk bondgenootschappen, maatje. We gaan shin. Als wij goed gaan. Ja! Bijna goed. En dan... Yes! We hebben meer hersenen gekregen! Alweer! Meer hersenkracht, nog een stap in de richting van bewustzijn. Je brein is groot, je omvang robuuster in de troepen. Nu plaats voor 2. Het gaat nou goed.
We gaan een shin. Ik geef bij de goed. Yes! Dat zijn bondgenoten. We hebben bondgenoten, jongens. Yeah. Noob is 24, jongens. Nou gaan we gaan terug en we gaan betere voeten krijgen. We moeten nou betere voeten, man. We gaan dan vet sexy doen zien, wissel. Draven. Nee. Ah, daar ben ik. Oh, kijk, staat bondgenoot op best maar die beesten. Dit gaat zo goed al. Yes. De vorige snapte ik hier een hol van. De vorige aflevering, maar nou wel. Oké, we gaan zien. Jongens. De snelheid. Ik wil eens orenvoeten. Misschien is dat een idee. Om orenvoeten te doen. Zuigpakkers, torsie, sluispe. Oh, ik moet eigenlijk betere voeten hebben. Slaan, niveau 2. Nee, we willen net slaan. Sprinten. Oh, deze is te duur. Dit is zo sad dat die te duur is. Oké, ik denk, want dit is waar je nou deze voeten. En dat is slaan. En deze heet poseren, dus jongens. Ik weet al niet een beest die het heel lelijk is. Maar je moet het maar accepteren. Dat die nou saar. Ik is zo stuk. Hallo, poot? Ik ken een poot, Rory. Ja, ik ken hem naar voren van. Oh, ik doe... Nee! Ah! Ik ben gymnastiek. Oké, nee, maar ik doe hem wel, ik doe hem sa. Is hij leuk? Hij wordt leuk. Yes! Ik kan meer poseren. Oh, ik kan slaan. Yes! Ik kan beter slaan. Yeah! Yeah! Beest, jongens. Wat? Oh, dit is zo sexy. Ja, maar ik dit beest zo bakken. Oh. Yes! Nee, het krijgt me net goed. Oh shit. Ik snap het. I get it. Nee! Nee, shit. Oké, ja. Yeah! Yeah! Vrienden! Jongens, we gaan helemaal... Oké, ik snap hem. Oké, hij had heel poseren. Hij wordt zo enthousiast. Yeah! Woo! We gaan goed vrienden, maatje. Dit gaat lekker. Maatje, vrienden. Ik snap iets van het speeltje. Het gaat goed. Yes! Woo! Nou. Zullen we gewoon deze doen? Hij kost wel 150. Maar. Nou heeft hij meer upgrades. Nou wordt hij geweldiger. We nemen even wat orengrijpers. Ik denk dat we dan like wat vriendelijker binnen. Zo. Nee. Zo. Wat bij ook hoor. Oh, dit is wel sexy. Jongens. Oh, dit is wel schattig, jongens. Dit doen we.
I can do it. Oh, het oor is eruit gong. Maar dit is echt al sprinten. Maar ik heb toch ook kruisveer op mijn hasses? Of ben ik nou dom? Zou meer niveau traaien. Heb ik iets qua doen wat beter maakt? Give a shit. Doen is dit niveau 2. En dit is niveau 1 doen ze. En dan doen we deze erop. Het is wel heel sexy, jongens. Nou, nog iets extra's om te charmeren. Oh, dus kruisveer is weer te duur. Dit wat we door deze nog op hasses. Ik kan gewoon alles beter. Yeah! Uh-oh. Geef maar een footje van. No, een noob is dit! Waarom? Dit is so sad. Dit is so sad. Kom bij mij in. Yes! Dan moet ik even daarheen en dan moet ik even naar mijn bondgenoot. Hier, mami, mooi. Er had iemand in mijn troep. Yes! Woe! Nou, wist al, mami, mooi. Dit beest is zo leuk. We beginnen sham. We beginnen nog even bondgenoot. Misschien wil je hem nou wel bondgenoot, mami, wezen. Nou, maar mij wel. Nou, maar mij wel. Yes! Yes! Yeah! Kan deze net doen, zie? Ja, wij kunnen wel doen. Uh-oh. Waar op de... Draai voet. Uh-oh. Nee, nee, nee. Ik moet je voet. Ik moet je voet. Ik moet je voet. Waarom moet iedereen achter me zitten terwijl ik... Wat gebeurt hier? Nee, mijn bondgenoten. Noep. Noep. Kom please terug. Noep, kom terug. Noep. Noep. Noep, kom please terug. Noep. Noep. Oh, Noep is terug. Yes. Yes. Ze wil eindelijk vrienden wezen met mij. Wauw, al de DNA is naar je hoofd gesteken. Je hebt extra groot brein. Betekent dat je nu een derde wezen aan je troep kunt toevoegen. Kom maar. Kom maar, we vrienden. Wat is dan? Kom bij onze troep. Hebben we nog iets leuks? Weet ik net. Grijpen. Dit is nog wel leuk, denk ik. Sa. Wat sexy, Han. Jongens. Het is Arun. Spoor is Arun. We hebben van genoten. En wist wat wij doen? Ik zou zeggen, jongens. Abonneer op Chill. Bedankt voor het zien. We hebben het heel veel gedaan. Dus ik zou zeggen, jongens. Tot de volgende keer. Bye. Bye.